Egypte leidt met 4:06:42. Hier staat de snelste vrouw namens de Nederlanders dit seizoen, Irene Schouten. Ook de vijfvoudig kampioene op de Maastart. En de Jong ook goed op dreef. Ready. Reed ook al 4-3. Maar dat was in Duitsland, in Insel. Dit is Heerenveen. Dat is overigens wel thuishaven van de Jong. Ze woont een steenworp afstand van Heerenveen. Schouten vooral bekend van de marathons, bekend van de Maastart. En vergeet niet dat Antoinette de Jong in 4 jaar geleden in Sochi, het vorige Olympische seizoen, gewoon bij was op de Olympische Spelen als junior. Ja, plaatste zich verrassend. Was teleurgesteld met haar 7e eindtijd. Veel geleerd van Irene Wüst. Altijd die geconcentreerde blik, ook bij Schouten. En dit zijn de zware omstandigheden en eigenlijk in het voordeel van Schouten. De ploeg van Adema staat pas kort op het ijs. Veel langer gefietst dan andere ploegen. Lange conditie gewerkt. En kijk naar die eerste volle ronde van de Jong. Oeh, het is eigenlijk niet nodig, hè? 30-5, dat hebben we gezien. Het is gewaagd, maar zij kent Tialf als geen ander. Ja, kind van Tialf. Net als haar zusje. Leuke post vorige week op Instagram. We reden hier allebei een sterke 1000 meter. Eerste kilometer. De snelste kilometer tot nu toe was van... Linda de Vries, maar die moest het bekomen. Zeer stabiel ook vorig jaar. De Jong, deze afstand, wereldbekerwedstrijden, alles top 5 gereden. Dit is toch ook een beetje haar afstand geworden. Maar moest natuurlijk wel Wüst voor zich dulden bij het kampioenschap van vorig jaar, waar ze zilver pakte. Nu misschien wel de voornaamste concurrenten van Wüst. Achter Eekte nog altijd de snelste, met 4:06. De Jong zit daar, wat tussentijd betreft, ver onder. Kijk maar, meer dan 1,5 seconde. En kijk naar de rondetijd van Schouten, die is nu gelijk. Dus Antoinette de Jong gaat van 31-3 naar 32-2. Dat is 19e verval. Zou zij dan ook de fout maken te snel van start te gaan? Dit is ervaring, marathonschaatsen. Is pas 25, maar draait al zo lang mee. Deed al mee aan wereldkampioenschappen allround. En weet natuurlijk dat de weg naar haar favoriete onderdeel, de Maastart, makkelijker wordt gemaakt als ze zich ook zou plaatsen op een individuele afstand. De rondetijd van Schouten is nu 1/10 sneller. En die kan op de kruising nu naar Antoinette de Jong toeschaatsen. Kijk naar dat ritme. Kijk naar dat ritme van Schouten. Die plaatst hier dan een tussensprintje. Ook op de kruising. Is dat gunstiger op zwaar ijs, een hoog ritme? Normaal gesproken wel. Je moet het wel kunnen. En Schouten heeft de jacht ingezet op de Jong. En daar moet Schouten het ook van hebben. 2 ronden nog en Schouten met de rode armband, die heeft straks de laatste binnenbocht. 32-7 om 32-2, een halve seconde. De witte armband, ik zeg het verkeerd. Schouten heeft de laatste buitenbocht, maar pakt nu 1/2 seconde in 1 ronde. Dat is veel. En de Antoinette de Jong gaat een beetje haperen. Schouten is echt in goede doen, hoor. Heeft bij de start iets te veel laten liggen misschien, maar is verbeterd. Hij rijdt heel vlak naar huis. Achter Eekte kwam in deze fase van de race door in 3:33 met een rondetijd 32-8. De Jong op karakter. 33-1 om 32-8. Weer 3/10. En dan komt Irene Schouten onderdoor. En dit kan ideaal zijn voor Antoinette de Jong als ze aan kan haken. Die heeft nog de laatste binnenbocht. Dit is een goede kruising voor Antoinette de Jong. En ritme gaat omhoog. Schouten heeft normaal nog een stevige sprint in de been. Lijkt alsof ze erop gewacht heeft. Dit is knap van de jonge Antoinette de Jong. 4:06:42, de tijd van achter Eekte. Daar gaat de Jong onder. En Schouten knokt ook voor dat wereldbekerticket. 4:05:59 en 4:06:31. En zo duikt Schouten ook nog onder de tijd van Carlijn achter Eekte. De Jong, de snelste op dit moment. En we hebben nog maar 1 rit. Dus verzekerd van brons. Ja, en hij heeft nog 2 vrouwen. Antoinette de Jong staat nu eerste. En nu Wüst en Wijfje uit dezelfde stal. Dus, hoe dan ook, de buit gaat naar die ploeg.